Mijn naam is Fouad Mourabit. Ik ga een opinie maken in Nederland. Jelle Zidon. Are you happy in Holland dan? Yes. Yes, I'm happy here. Zeg maar, why are you, zeg maar... I can't understand. Why are you, zeg maar, happy in Holland dan? Because I don't feel stressful here. And that's a good one. And I think my college are good here. Yeah, very nice. Last question, zeg maar... Kun jij stil zijn, meneer? We zijn aan het werk hier, hè? Tis. Tis. Ik wil ook gewoon praten met meneer. Is gewoon zelf, daar is president, hè? Deze man. Wat is, zeg maar... De question, zeg maar. Wat is, zeg maar, die... Oh, sorry. Die razen. Die maar razen. Ze zijn er razen. Wat is, zeg maar, die... universiteit? Yes. Ik heb een last question, zeg maar. The life yeah. Is, zeg maar, always smell in... The life is, zeg maar, always in the leven. What is that? Sorry, I can't understand. I can't understand. Het is maar nee stress, het is maar rustig, thank you. Die helemaal gaat die water, zeg maar, van Holland aan. Wat, zeg maar, de prijs? Oh, no, I can't understand, sorry. Bye. Thank you so much for everything. U zegt, ik heb een huis, ik heb kinderen, ik heb vrienden. Is er nog wel iets wat jij wil afvinken van jouw bucketlist? Nee, ik heb niet echt een bucketlist. Ik wil dat mijn kinderen gelukkig worden en leuk opgroeien. Hoeveel kinderen zijn er eigenlijk? Mag ik u een paar vragen stellen, zeg maar? Mag ik een paar vragen aan u stellen, zeg maar? Bent u, zeg maar, gelukkig in Holland dan? Ja, je moet hard werken. En daar heb je nog niks over. Maar ja, wat heet geluk, hè? Als je kan eten, dan is het goed. Heel goed gezegd, meneer. Ondertussen ga ik wel, zeg maar, genieten van die muziek, zeg maar. Hoe lang doet u werk van deze? Die opinie van Nederland, zeg maar. Dan kunnen wij gewoon kijken wat, zeg maar, de gevoel van die mensen. Ga maar mee, zeg maar. Dit doet ook 50 jaar. En dat familie doen we de 100 jaar. En ik loop op de verwinning van opa. Van opa? Hoeveel jaar is dat? Nou, 100 jaar. In 1923 zijn ze begonnen. En dat is naar 2023. Dus dat is 100 jaar. En dat was 100 jaar, zeg maar. Dat en is... was hetzelfde, hoor. Geen andere. Nee, dat is wel... Mag ik jou omhelzen? Dat mag. Ik word echt emotioneel, zeg maar. Ja, maar dat is het. Ga maar. Hebben jullie een beetje saaf? Wat is, zeg maar, voor u, zeg maar, de meeste veranderd in Holland dan? Zeg maar, in al die jaren. De grootste verandering is natuurlijk het vrije inkomen van import van mensen. Dat verandert de hele situatie. Ik ben wel eens van deze, zeg maar. Want ik ben 30 jaar in Holland dan. Ja. Maar als ik zie wat is komt binnen... Van die appel ter appel, die zeg maar, die asielzoekerscentrum. Ja, maar ja, dat... Dat is niet normaal. Het wordt te veel. Holland is klein, hè? Ja. Goedemiddag, zeg maar. Mijn naam is Fouad, wat is jouw naam? Nee. Eerst, wat is jouw vraag? Omdat ik heb een naam, maar wat is uw vraag? Mijn vraag gaat, zeg maar, over gelukkig zijn in Nederland, in Holland dan. Oké, ja. Maar geen... Zonder naam hoeft niet, zeg maar. Nee, ja, zocht er naam. Ja, ik ben 20 jaar in Nederland. Ja, meekijken, zeg maar. Ja, ik ben 20 jaar in Nederland. Och, kijken, zeg maar. Als een vluchteling ben ik hier gekomen. Ja. Ze moeten echt, mensen waar je geboren bent, moet je eigenlijk blijven gaan studeren. Maar terug waar je geboren bent. Ook al is er allemaal bommen vallen en zo. Ja, ook. Die bommen houden op. Je houdt één vandaag bom, morgen niet. De Delft heeft, zeg maar, een eigen kleur. Kom maar kijken, zeg maar. Jouw haren, zeg maar. Stop jij gel of wax in, zeg maar? Thailand, ja, zet ik voor mijn haren. Welke merk? Trafmerk. Wij zijn nu ook gebombardeerd. Wie ben ik? Maar zo zie ik het wel eens. Nee, maar je mag zeggen alles wat jij wilt zeggen. Je hebt een grote hoofd, zeg maar.